Kies A als jij vindt dat Kees aan zichzelf mag denken. Kies B als jij vindt dat Kees moet blijven zwijgen. ...75 jaar geleden liep de Slag om de Schelde op zijn einde en werd Zuidwest-Nederland bevrijd. Dit weekend vieren we die vrijheid en herdenken we die met onder andere dit soort voertuigen. Vanuit verschillende plekken in Zeeland rijden deze historische voertuigen naar Bergen op Zoom, met een tussenstop in Baarland. You've seen this place in horrible times, in times of war. And now you're here like 75 years later. How is that? Well, there's no comparison really. Because that day, 75 years ago, I was petrified of what was going to happen. I had no idea what was going to happen. Never experienced those sort of things before. In that time, you had to make decisions, like decisions we can't even imagine maybe. What kind of decisions have you made? Well, advancing, attacking the enemy, and what happens when you meet the enemy, you know? Sometimes you make the wrong decision. Dit is het Dilemma-doolhof in Bergen op Zoom. Speciaal gemaakt om ons te laten ervaren dat we nu tegen dezelfde soort vragen aanlopen als in de oorlog. Het begint met een dilemma uit de oorlog. Kees is alleen thuis. Hij schrikt van lawaai, kijkt uit het raam en ziet hoe de Krune politie bij Ab de voordeur intrapt. Ab en zijn familie zijn Joods. Ze proberen te vluchten. Ab en zijn moeder ontkomen. Leva en haar vader worden opgepakt. Dan wordt er op de achterdeur geklopt. Kees weet, het zijn Ab en zijn moeder. Razendsnel moet hij een keuze maken. Wat moet Kees doen? A. Hij haalt Ab en zijn moeder binnen en verstopt ze, ondanks het gevaar dat hij zelf loopt als ze worden ontdekt. B. Hij houdt zich stil, doet alsof er niemand thuis is. Hij kiest voor zichzelf en zijn familie. Dat heb ik een aantal jaar geleden gekocht. Toen had hij 20 jaar in de schuur gestaan. Dus weer helemaal opgeknapt. En nou ja, heerlijke hobby. Ja, en dan mag je erop rijden. Hoe is dat? Ja, dat is super. Zeker in zo'n ambiance. Ja, dat is echt hartstikke leuk. Wat herdenkt u vandaag? Nou ja, de vrijheid natuurlijk. En wat de veteranen of de soldaten voor ons gedaan hebben. En dat is natuurlijk best wel iets om in stand te houden wat mij betreft. Gebeurt dat volgens u genoeg? Nou, ik ken altijd meer, denk ik. Maar dit soort dagen, ja, dat is echt speciaal. Ik kom uit Scherpennis, het eiland Tolen. Daar een stukje aandacht krijgen voor je motor, dat is echt heel leuk. En ja, we zijn liefhebber van onze motor. Ik ben vooral voor motors dan. Iedereen heeft zijn eigen ding en wij vinden het gewoon fantastisch om zo ons aandacht te krijgen. En dat we ietsje kunnen uitstralen, of dat wij nooit mogen vergeten dat we 75 jaar bevrijd zijn. Dat is echt, dat mogen we nooit vergeten. My father, Charles Sixsmith, her grandfather, is buried in the cemetery to the right of us, because he was part of the 52nd Lowland Division, which is a Scottish division attached to the Canadian Army. And they crossed over from Terneuzen. I mean, they were not professional soldiers, they were just people who wanted to do something to help. When you see the number of graves and you realise just how many people died, and how would it have been if I'm fighting and I lose somebody fighting next to me or somebody on this side and I still have to carry on. And I think that courage, it's just the immense courage of those people that was shown that they keep on fighting and they were liberating and many lives were lost. Nu is het 2019. De deurbel gaat. Je doet open en daar staat Ibrahim. Een jongen bij jou uit de straat. Hij is vluchteling, gevlucht uit zijn geboorteland omdat het daar toen oorlog was. De instanties zeggen dat het er nu weer veilig is, dus hij moet terug.
Maar Ibrahim is bang. Hij smeekt je. Help me. Ginds vermoorden ze me. Mag ik bij jou blijven? Wat ga jij doen? Helpen of niet helpen? Stel iemand staat uit Syrië bij u voor de deur, wat zou je dan doen? Ja, dat is erg moeilijk. Het ligt eraan op welke grond hij naar Nederland is gekomen. Of hij gevlucht is, of dat echt zijn leven in gevaar was. Stel, er zou nu een jongen uit Syrië voor uw deur staan. Zou je dan open doen? Tuurlijk, waarom niet? Alle mensen moeten we helpen. Dus waarom iemand uit Syrië niet? We have been to Syria. They are wonderful people. They are people. They have the same lives. They want to have this. They have the same goals in life, and they should definitely be welcomed. Do you see a lot of differences in the time of then and the time right now? Oh, yeah, there's a big difference in it now. I mean, everybody's friendly today. They weren't all friendly them days. We couldn't trust people them days. Although, you know, we were fighting over here, and we still couldn't trust everybody. We didn't know who they were. I couldn't understand those people. They couldn't understand me. And sometimes it was difficult, you know, very, very difficult. You know. Ja, die mensen zaten volgens mij in een of andere flow. En je doet het gewoon. Ja, er was geen weg terug eigenlijk, hè. Je kan wel zeggen, ik stop ermee, maar ja, dat gaat gewoon niet. Dus je moest wel gewoon doorgaan. Dat mogen wij nooit meer meemaken en dat hoef ik ook nooit mee te maken, hoop ik. Dus vandaar dat we dit moeten blijven herdenken, dat het nooit meer gebeurt.